Vandaag openen wij onze gratis winkel. Dat is een winkel waar allemaal producten staan voor hoeveel geld? Niks, nada, noppes. Voor 0 euro. Oh. Hoeveel is deze dan? 0 euro. We hebben eigenlijk één winkel gemaakt waar alles in zit wat je nodig hebt om een fatsoenlijk leven te kunnen leiden. Duurzame shampoos. Appels, weet ik veel wat allemaal. Een broodrooster. Zelfs een drone. Een drone, toiletpapier. Wasmiddels. Allemaal zoveel mogelijk duurzaam. Dus ja. Kijk, action camera's, dat is natuurlijk een beetje lastig met duurzaamheid. Maar dit, al deze schoonmaakmiddelen. En dit is tweedehands kleding. Dus ook weer. Dit is echt een heel mooi. Het is gewoon Fabienne Chapeau nieuw. Heb je hier er ook in gedaan? Ik weet niet eens wat dat is, Fabienne Chapeau. Ja, het is wel echt een heel mooi shortje. Ja. Het pronkstuk. Dit is het surprise schap. Maar ik kan wel raden wat dit is. Het is een skateboarding. Of noem je dat? Gratis! Ja, de mensen die vandaag komen zijn hier omdat wij een oproep hebben geplaatst op onze Instagram. We hebben namelijk gezegd, kom allemaal langs vandaag. Die mensen staan buiten te wachten. Ja. Ja, dus we moeten nu opschieten, want ik haat het als mensen moeten wachten. Ik was bezig met mijn tekst. Oké, okay, doe maar. En ze mogen niet zomaar iets uitzoeken. Nee. Ze moeten er wel wat voor doen, dat hebben we allemaal bedacht. Het wordt legendarisch. Veel kijkplezier! Je hoort het goed. Aangezien ik het fantastisch vind om jullie gratis spullen te geven, hebben wij samen met onze vrienden van Garnier deze winkel gerealiseerd. Garnier zet zich namelijk in voor green beauty. En daarom zijn niet alleen de beautyproducten duurzaam, maar ook het wasmiddel, de wc-rollen, de snacks. En ga zo maar door. Zo maken we mensen blij met gratis spullen en dragen we ook nog bij aan een betere wereld. Dat is toch prachtig? Let's go. Hebben jullie wel geld mee? Gelukkig, want het hoeft helemaal niet. Want alles is gratis. Gratis. Als je op zwart draait, dan moet je helaas teleurstellen, krijg je helemaal niks. Je moet echt even volle sweeper eraan geven. Lekker. Dat is hem hoor. We gaan. Groente en fruit. Yes. Vijf stuks. Vijf. Die winkel is binnen no time leeg. Alles wat jij aanraakt, drie dingen, zijn van jou. Ik ga nog even een paar rondjes draaien. Even voor de moeilijkheidsgraad. Hop, pas op. Hop, hop, hop. Oh my god. Wat gebeurt er? Daar gaat. Ja. Oké, okay, je hebt één ding. Hop, ja, ja, ja. Nou, dit is helemaal top. Oh my god. Hop, hop, dat zijn wij. Dit is de balie. Jij kan goed alles ontwijken. Oh ja, oké. Okay. Twee prachtige kledingstukken. En een cadeau, maar ik weet niet wat het is. Maak het open. Zo mooi op je performance. Als je aan het spacen bent. Pak je telefoon. We hebben hier een prachtig scherm. Af en toe komt daar een logootje voorbij. Kijk hier. En als het jou lukt binnen 5 pogingen, dan mag je één ding uitkiezen. Ja! Dit is heel netjes. Dit is heel netjes. Dit had ik niet verwacht. Ja. Ja. 0 euro graag. Thanks. Wil je wisselgeld? Later. Je zag echt hoe blij zij waren. Je merkt gewoon, zo blij die mensen komen hier binnen, die weten niet wat ze moeten. Je loopt gewoon met een koptelefoon erbuiten en denkt, oh, neem ik gewoon even mee. Oké, okay, okay. je hebt iets. Oh, dat is een mooie keuze. Ja! Welkom in de gratis winkel. Wij hebben hier een prachtig apparaat. Jij moet met de blinddoek 1602 bereiken. Als jou dat lukt, mag je 10 dingen meenemen. Okay. Maar als het niet lukt? Kan niks. Maar wacht even, 602 is echt heel veel, schat. Klopt. Dat vind ik echt te veel. Nee, ik ga je een stukje versteken, dat gaan we niet doen. Oké, okay, kom met een beetje voorstel. Ik vind het echt een rot opdracht. Is het ook? Het is niet leuk, want als het niet is, heeft ze helemaal niks. Dat klopt. Dat vind ik niet leuk. Dus doe je best. Nee, maar we doen niet 602. Wat dan? We doen 586. 586. Je mag beginnen wanneer je wil. Je mag ook hard op de... Oh. Je mag nog iets doen, vind ik. Alleen je hebt wel eens van die mensen die altijd vals spelen. Vraag ik een tip? Daar moet nog iets bij. Ja. Maar hoeveel moet je even zelf even aanvoelen? Maar het is meer dan 4. Oh. Kijk maar. Ja! Lekker! Dan gaan we, wat gaan we doen? Een quiz spelen. Hoeveel wattenschijfjes gebruikt een vrouw gemiddeld per jaar? Is dat A, 595, B, 1095 of C, 10.095? Dan ga ik voor A.
Dat is helaas fout. Jeetje. Oké, ik heb een tosti-apparaat. Ja. Ik ben wel blij. Waarmee bespaar je het meeste CO2-uitstoot? A. Maximaal 5 minuten per dag douchen. B. Extra dag per week geen vlees eten. Of C. Een autoloze zondag. Ga ik voor B. Dat is helaas fout. Het was antwoord A. Ik zei het antwoord nog, hè? Ik deed wel. Zei je het nou voor? Ja, ik zei het wel voor, ja. Jij zit wel... Kijk, daar sta je. Jij zit helemaal vol. Hoe vaak kan je de Garnier Eco-pads gebruiken? A. 500 keer, B. 750 keer of C. 1000 keer? Oh ja, 1000 keer. Goed zo. Netjes. Netjes. Oh, een voetbaltafel. Yeah. Vier op een rij. Oh, wat leuk. Een big four in a row game. Ja, hij is... Oh, hij is iets zwaarder. We hebben nog geen thuisbezorgd service. Nee, ja, om de tijd even te doden heb ik alvast wat bedacht. Kijk even goed naar deze bak met ballen. Jullie mogen allemaal straks doorgeven hoeveel jullie denken dat erin zit. Degene die het dichtst erbij zit, die mag sowieso 10 dingen uitzoeken. Tip van mij, het zijn er meer dan 20. Hoe heet je? Gilbert. Rijmt op. Ja. Alles wat jij in die driehoek kan stoppen, mag je mee naar huis nemen. Je krijgt daarvoor 1 minuut. En als er iets buiten de cirkel valt... Cirkel! Driehoek! Als de cirkel aanraakt, dan moet je stoppen. Dan... Start! Zo. Pas op, als het... Ja, helaas! Stop! Gilbert, wat is dit nou? Ja. Ik zei nog zo. En nu? Nu mag je dit meenemen. Oké. Okay. Dus dit is de buit. Ja, nou, we zijn blij. Ik zie het. Dat mag er allemaal in. Hoppakee. En 3, vol agressie. Zo. Oh, wat erbij. De winkel wordt steeds leger. Kijk, we hebben allemaal ruimte. Hey. Hallo. Dat duurde even. Juist. Helaas. Nina. Oké, okay, nou, dan krijg je groente en fruit. Woehoe! Het is ongelooflijk, de spanning is te snijden hier in de gratis winkel. No! Don't hate the player, hate the game. Hoe heet jij? Joshua. Wat is je lievelingsgetal? Oké, okay, dan gaan we voor 211. Je gaat nu weer de rekening. Wij zijn het ook nooit met elkaar eens. Wij zijn er net 118. Dat is toch 111 logischer? Dat klopt, maar ik zie Joshua zo staan. Ik denk, die gasten kan dit. We maken die beslissing dus weer zelf. Dat klopt. En niet met mij. 111. Samen besloten. Met z'n tweeën. Ja. In overleg. Joshua, 111. Hij begint weer op nul. Ga je gang. Dit is echt een hele goede strategie. Hij neemt gewoon de tijd. Five hours later. Joshua, yeah. Is dit het? Weet je het zeker? Ja. Ik vond het erg. Gefeliciteerd! Ja. Lekker, Joshua! Jouw strategie was ijzersterk. Ja. Dankjewel. Hey Joshua, ja? Tot ziens! Tot ziens! Dag Nina. Boys, jullie zien eruit als snelle rakkers. Alles wat in die driehoek past, in 30 seconden, mag je hebben. Valt er iets uit, dan stopt de tijd. En go. Let's go, boys. Snel. Jongens, de tijd dringt. De tijd. Gewoon pakken en neerleggen. 2, 1, stop de tijd. Je had gewoon huppatee. Pakken, huppatee. Weet je wel, gewoon zo. Huppatee. Ja, dan valt het. Dan valt het, dus dat moet je niet doen. Een elektrische tandenborstel. Wat dit? Die is lekker. Wat dit? Dit is niet normaal. Jullie zien eruit als koffiedrinkers. Nou ja, kijk, maar als iets het hoogtepunt is, toch wel nee. Ik zie jou glunderen, jongen. Dit vind je toch wel, Tinja en ik en Simon. Later. Doei. Ja, het is gewoon een beetje wat... Ik dacht nog, dat ding moeten we weghalen. Hij had niet eens door dat hij een espressoapparaat uitpakte. Nee, hij snapt er geen recht. Waar is hij thuis mee? De tandenborstel. Kikken. Ik heb nieuws voor jou. Oh. Ja. Wij hebben jullie net allemaal buiten gevraagd om een antwoord in te vullen voor die bak met ballen, toch? Hoeveel erin zaten.
Hoeveel had jij gezegd? Zoiets. Ja. Dat is niet helemaal goed, maar degene die het dichtst erbij zit, die mag 10 dingen uitzoeken. En jij staat het dichtst erbij. Dus je zat alsnog 300 naast, maar de rest zat er nog meer naast. Mocht je deze video nou kijken en denken, nou, ik wil ook wel wat gratis spullen, dat kan. We hebben namelijk een winactie bedacht, namelijk laat in de comments weten hoeveel ballen er in die bak zitten van net. Het exacte aantal. En degene die dat goed heeft, die krijgt dus een pakketje thuisgestuurd met allemaal producten hier uit de gratis winkel. Hoef je niet eens meer hier te komen, want deze winkel is straks toch weer weg. Jij hebt al 10 producten uitgekozen. Wij geven jou de mogelijkheid om dat te verdubbelen. Het wordt verdubbeld als jij kan laten zien dat je bent geabonneerd op mijn YouTube-kanaal. Mag ook mij zijn, toevallig, trouwens. Mag ook. Daar ben ik wel op geabonneerd. Gefeliciteerd! Ook gewoon zeggen als je op mij bent geabonneerd. We doen dit samen. Hoe moeilijk is het om samen met iemand te werken? Jeetje. Ik doe ook mee. Ik ben niet je sidechick of zo. Oh nee, niet? Nee. Nog. Dit is 4. Het is tijd voor de finale. We hebben alles wat nog over was hier in tassen gestopt. Kijk maar eventjes, zo, hoppakee, prachtig, mooi. Jullie zijn met z'n vieren. Ja. Maar we gaan jullie nu één ding vertellen. Er gaat maar één iemand winnen. Dus één iemand, die wint alles. Maar die wint dus alles. Goed. Voor de buis. Oh. Oh, jullie zijn al door dichtbij hoor, jongens. Ik moet jullie sowieso alvast even bedanken voor het kijken. Ook Kanye bedankt voor de samenwerking, want we hebben samen deze winkel kunnen realiseren. Dus dat is fantastisch. Nina ook. Oh! Nina ook bedankt. Ik weet het, het lijkt alsof we elkaar de ogen uit willen steken. Maar ik hou wel een beetje van je. Oh, nee! Hij gaat er maar niet in, joh. Het is niet normaal. Dit was de gratis winkel, mensen. Vanaf nu af aan, de winkel is gesloten. Gefeliciteerd. Applaus voor deze. Ja, hij ging er zeker in. Goed gedaan. Woe!